Zwart gaat inderdaad een demarrage plaatsen. Zij is dus naar de kopgroep toegereden vanuit het peloton. Maar ze komt niet weg. Ze heeft geen steun van teamgenoten. Ook een eenling, net als Chantal Blaak. Maar het gaat weer hard. En ik denk dat het peloton geen schijn van kans meer heeft. En dat betekent dat de winnares uit deze groep van 13 moet komen. Want we zijn in Hogeveen. Hier gaat de finish plaatsvinden. Is het Lindberg die het gaat proberen? Ja, dat is eigenlijk wel logisch. Want haar teamgenote Johansson, haar kopvrouw, zit niet in de kopgroep. En dus mag je het voor jezelf proberen. Maar het valt weer stil. Finish dus in de Raadhuisstraat, vlak naast het gemeentehuis van Hogeveen. Blaak nu helemaal voorin. Nee, in het midden van die groep. Daar komt een aanval. En het is Gunnewijk. Het is nu Loes Gunnewijk. En zojuist was het Van Vleuten. Gunnewijk nu alleen aan de leiding. En dit gat is een meter of 10. Meer is het niet. Maar ik moet zeggen dat de demarrage wel overtuigingskracht heeft. Er zit wel wat in. Er zit power achter. En het gaatje wordt groter. Gunnewijk. Loes Gunnewijk is los van de achtervolgende groep van 12 en gaat de laatste kilometer in. Het was dus inderdaad minder dan 5 kilometer. Gunnewijk is los en wat een gat. Wat een gat slaat Gunnewijk hier zomaar. En de groep achtervolgsters heeft geen antwoord. En dat is verrassend. Maar ja, Gunnewijk kan natuurlijk uitstekend tijd rijden. Dat is haar grote kracht. Dat heeft ze vaak bewezen in haar carrière. En hier wordt vooral naar elkaar gekeken. Adrie Visser nu voorin. Gunnewijk is helemaal los. Op minder dan een kilometer van de streep. Dat is knap zeg. En dan heeft ze het geluk dat er nog wat bochten in zitten. Is het nog maar 500 meter. Gunnewijk heeft hier toch de beste papieren hoor. Gunnewijk. Zoals we haar kennen als tijdrijdster. Wat een gat heeft zij geslagen. En dan is er wel een achtervolging gekomen, maar die komt te laat, denk ik eerlijk gezegd. Want we zijn in de Beatrixstraat, die overgaat in de Raadhuisstraat. En dan is het nog maar 200 meter. En jou hoor, Loes Gunnewijk gaat hier de wereldbeker winnen. Is daar nog wel een interessante sprint om de tweede en de derde plaats. Maar dit geeft ze toch niet meer uit handen. Gunnewijk kijkt achterom en wint inderdaad voor. Oh, Van Vleuten ook nog tweede. En Bronzini, als ik het goed heb gezien, wordt hier ook nog derde. En zo is het een dubbel feest voor deze ploeg. 1 en 2. De stal van Jeroen Blijlevens. Wat zal die man toch ook gelukkig zijn. Want Gunnewijk die maakt het op indrukwekkende wijze af. Het komt haar toe. Eindelijk, zegt ze. Ze was er alles dichtbij. Zo is het ook. Maar op zo'n manier winnen. Van Vleuten werd ook nog eens 2 met nummer 24. En dan troef je de concurrentie toch wel af.